Ik ga na iedere zin 3 seconden niks zeggen. Dat is verschrikkelijk irritant. En toch zie ik dat minimaal 3 keer per week op een website van een klant. Als jij een tekst zet in een blog, of het nou in WordPress, Elementor, Divi of ergens anders in is, zorg dan dat die tekst niet één lange strook wordt met rechts of links helemaal niks. LLM's zoals ChatGPT gebruiken, die controleren die witruimte en kijken of die teksten prettig leesbaar zijn. Zorg dus dat je een goede onderverdeling maakt met kopteksten en net als in een boek gewoon alinea's. Dan zorg je ervoor dat je in ieder geval al beter vindbaar bent in LLM's zoals ChatGPT gebruiken. Ik wens je een fantastische dag. Geniet van het prachtige weer.